Wat mooie vrouw, je past aan jong. Dag. Hoe gaat het? Alles goed? Ja, lekker. Waar kom je vandaan? Waar kom je vandaan? Werk. Waar werk je dan? Ik werk nog bij een bakkerij. Bakkerij? Ja. Hoe laat moest je beginnen vandaag? Het is al een maand dat ik daar ben. Een maand? Maar hoe laat moest je beginnen vandaag dan? 's morgens dus van 8:30. Tot nu? Ja. Oké. Maar is het ver waar je werkt? Is het ver? Nee, vrijdag zo Livorno. Er is toch op de hoek een bakkerij. Oké. Ja, daar ben ik. Je bent een leuke vrouw. Ik mag dat zeggen toch, dat je een leuke vrouw Ja, bent? wel. U kunt toch dingen bestellen bij INF? Ja, Farouk is heen gegaan, maar dat zijn kennis van mij, ja, inderdaad. Ja. Ja, ik ben daar opgegroeid. Oh, ben je daar opgegroeid? Jawel. Oké. Nou dan... Dat is mijn geboorteplaats. Oké. Nou dan zou ik jou misschien een keertje mogen uitnodigen. Dan kunnen we misschien een keertje iets gaan drinken of zo, of iets eten of... Wat zeg je dan van? Nee, ik was gewoon aan het bellen hoor, maar geef niet, we kunnen wel even praten met elkaar. Ja, ik was gewoon aan het bellen, maar we kunnen wel even... Niemand, degene waar ik mee bel, zie je ook niet, dus... Maar wat zeg je daarvan? Misschien kunnen we een keertje iets gaan. Hier even. Wat zeg je? Nog een keer? Nee. Schrijf hij niet. Kijk op van u. Wacht. Kijk op van u. Want hier is mijn getrouwde plaats toch? Oh, Op de buurt hier, ik ben niet ver van hier. Oh, notak terang. Ja. Nee, schrijf ik dat moet je aan mijn school. Schrijf ik niet. No spot. Schrijf van u, dan ga ik u even. Schrijf van u. No, schrijf niet. Dan moet je aan mijn school. Nee, trust me, ik ben Benny Miranda. Namina Benny Miranda. Alas masabi Benny Miranda. Ik ben Benny Miranda. Amang een gesprekstofbaas naar Benny Miranda. Hij schreef in naar mobiel dadelijk. Ik ga je appen straks, ik ga niet bellen. Over een half uurtje ongeveer. Oké. De is al 5 hoor, laatste. Oké, is goed, dankjewel. Oké, mo appie dadelijk. Ja, oké, dag. Daar is mijn geboorteplaats. Oké. Ik ga je appen straks. Oké, wel thuis, dag. Zie? Mi vanga wa hun die Staanse vrouw. Mi vanga wa hun die Staanse vrouw. Dus we zien Benny Miranda. Temi etaki anop bluff meer bluff. Zo snel mi vanga wa hun die Staanse vrouw.